Het is toertje 4 juni, de dag dat het Nederlands elftal op het vliegtuig stapt naar Rio de Janeiro. Duitse cruise naar Amsterdam komt om daar te bevallen. En wij in Bient lekker op uw gemak op een fristo-stwoltje zitten. Goeien en welkom bij Bient, de Duitse magazine bij Omroep Friesland. Juster kon je eens zien hoe de kwartbolsters van Oerturp, die het maaidagen onder de Special Olympics, een roeling kregen toch de Tweede Kamer. En Joert zeggen we hoe goed politici eens kwartbollen kennen. Allerlaatste keer. En die moet zitten hoor. Kom ook. op. Dat vind ik wel een heel mooi einde van dit programma. Dat hij dan in één keer boem raak is. Ik Zullen ook. we gewoon gaan juichen, ook als ik mis? Dan denken de radioluisteraars dat hij erin staat. Nee, dat doen we niet. We zijn wel eerlijk. Je hebt gelijk, je hebt groot. Sander, dit is niet lullen, maar poetsen. De smoke is on het oploeken. Het is tijd om het streetveld te oezien. IJsdoom wordt dus net het nieuwe topsportcentrum. Het KNSB hellen de juster een dikke streek erheen. De street zal ook in tussen Zoetermeer en Tialf. Aan tafel is altijd een eigenzinnige retreatcoach, Jillet Annema. Ja, Jillet, daar wist altijd een zeer sceptisch over het hele plan van IJsdoom. Juster kwam dus het nieuws, het gaat net terug. Giet de gejuich op in de wenkamer van de Annema's? Nee, absoluut niet. Want je bent net thuis. Nee, maar er is nooit gejuich opgegaan, zeg maar. Dus, ik vind dat moest uitgaan van je eigen kracht. En we moeten hier een hele beste baan bouwen in Tialf. En wat die oren doen, dat moet zij weten. En ja, tegelijk altijd een heel sceptisch west. Want als je 183 miljoen bij elkaar hebt, dan heeft het net verdienen terug ijsbaan te exporteren. Dus het lijkt mij heel raar dat cool. Daar is dus nog een streep erin gezet, terug IJsdoom Almere. Het gaat dus nou tussen Zoetermeer en Jereveen. En hak het door die topsportstatus. Waar het nevens de beste papieren? Het interesseert me totaal net waar de topsportstatus zit. Echt net? Nee, topsport, daar kiest je in yield aan verdienen. Dus waar dat nou krijgt, dat is iets dat is wat aan gunt wordt. Tromeesken die eigenlijk er geen verstand van hebben. Want dat is de KNSB, die had hem op maart werd ze eigenlijk net echt deskundig in binnen. Dat liep het als dat de KNVB... Ja, de KNSB in gearworking, maar NOC-NSF. Ja, precies. Maar iedereen die er een rol in speelt, dat is de vergelijking. Als de voetbalbond zei, als PSV, Ajax en Feyenoord een stadion nabouwen willen, dat ze zeggen van nou, wij gaan het dan gunnen aan dat stadion en daar gaan we alle interlands in spelen. En dat gebeurt toch ook net? Die clubs bouwen gewoon het beste stadion en dan ziek is het wel. Maar hou eens even, want van elke nier maakt het hem hier nou Joert en Juster echt druk om. Elke nier. Van de commissaris van de koningen. Dat heeft me aankondigd als een eigen zin. En dus in het oog van de orkaan zit zo en dan komt Jillet Annema en die zei, jongens, rustig aan. Rustig aan. Gewoon eigen paard horen. Zorg dat het een hele goede baan wordt. Zorg goed naar het publiek. Maar waarom wil Tialf dat ze krijgt, die topsportstatus? Nou, dat is, op het heden is dat een geloof. En geloof is sterker dan een weerheid. Dat is ook griezelig belangrijk. Maar er is dat als je gewoon de geschiedenis zocht van de profploegen, die binnen Sanonen even een paar weken zelfs, als er simmerie is op Tialf is, binnen ze vaak niet eens de hele 3 weken of vliegen hier de hele 4 weken op Tialf. Zij zieken hun eigen paard, dan willen ze bijvoorbeeld een Inselta, want dan hebben ze de bedoeling dat je met heuvel op, met je fietsen in. En dus is dat alles wat een topsportstatus krijgt, op een gegeven moment gewoon met verlies werken je. Wat je zwaar moest, is dat er een goed stadion komt, waar je gewoon natuurlijk hele goede omstandigheden hebt, maar werd het publiek met geweldig goed thuisveld. En dus zei het eigenlijk van, doe net alleen maar alle coaches en alle raiders, het maakt het dan eigenlijk helemaal net uit, werd ze trainen. Ik weet net als ik voor iedereen praat, ik praat voor jullie aan. Maar ik heb bijvoorbeeld Juster Svenwojet en die zei ik van ja, wij hier toch naar het plak wat het beste is. Ja. Dus zorg je gewoon af dat het beste is. Er is een hele grote kennis is hier, een hele goede ijsmeesters. Dus er zit ontzettend volle kracht in het hele concept. Tialf is een geweldig goede naam. Ja. Dus daar kist echt wel wat marketingtechnisch maar de goede kant uit. Yield is belangrijk en dan een hele goede baan bouwen. Juster Luts, de KNSB, definitief dus de stekker uit het plan van IJsdoom. En Paul Sanders, hij is de directeur van de KNSB. En ik praat er van een beetje met hem. Meneer Sanders, wanneer hadden jullie bij de KNSB in de gaten van ja, IJsdoom, het is eigenlijk één groot luchtkasteel? Ik zou het woord luchtkasteel niet willen noemen, maar wij hebben 1 juni in de gaten gekregen dat het er niet ging worden. Wat was de druppel? Nou, het was geen druppel. We hebben concrete afspraken gemaakt met IJsdoom dat op 1 juni er bepaalde zaken geregeld zouden moeten zijn.
En die waren niet geregeld. En toen hebben we aangegeven dat we niet door zouden gaan. Maar overigens heeft IJsdom ook aangegeven aan ons dat zij niet konden leveren. Doet het dan ook een beetje zeer om een streep te zetten door IJsdom? Absoluut. Nou denkt Zoetermeer, want Zoetermeer is in de tender als tweede geëindigd. En die denkt van ja, als de nummer 1 is afgevallen, want daar gaat nu een streep doorheen, dan kom je automatisch bij de nummer 2 terecht. Dus Zoetermeer die juicht al heel klein beetje, heel stilletjes. Ja, ik begrijp dat ze juichen, maar de tenderproces is formeel afgelopen in 2013 al. Wij zijn doorgegaan met IJsdom. Het proces is nu ten einde gekomen en ook letterlijk ten einde gekomen. En wij gaan ons nu beraden op de toekomst. We weten dat Zoetermeer door wil, we weten dat Tialf gaat bouwen. We weten ook dat Almere nog doorgaat. Dus wij gaan nog wat tijd nemen om onze knopen te tellen. En dan te bepalen hoe we nu het vervolgproces samen met het NOC, want die speelt er ook een rol in, hoe we het vervolgproces vorm gaan geven. Ja, toch zegt Zoetermeer, wij als nummer 2, het zal volstrekt logisch zijn dat de KNSB en NOC-NSF als eerste met ons gaat praten. Nou, wij gaan met alle partijen praten. Tialf is van de 3 als derde geëindigd. Maar hoe krijgen we dan voor elkaar dat Tialf de topsportlocatie wordt van Nederland? Hoe krijgen ze dat straks voor elkaar? Ja, dan moeten ze ons wellicht een hele mooie aanbieding doen. En hoe moet die eruit zien? Dat weten we nog niet. Kijk, we zijn vandaag de dag met Tialf in gesprek en dan gaat het over de evenementen. En ook daar moeten we tot andere modellen van samenwerking komen dan dat we die traditiegetrouw in het verleden hebben gehad. En ik denk dat we ook in die vorm met elkaar in gesprek moeten gaan. Maar hoe kan Tialf leren van het verleden? Nou, ja, ik vind het lastig om daar wat over te zeggen. Kijk, ik denk dat je er niet van uit moet gaan dat het een gelopen koers is. Kijk, we hebben een fantastische relatie met Tialf. Er ligt hier heel veel historie in Friesland. Tialf is een naam, is een merk voor de schaatsport. Dat moeten we ook vooral zo houden. Maar dat betekent niet dat je vanzelfsprekend evenementen of een topsportprogramma krijgt. Tialf dacht eigenlijk al een beetje te snel dat hun kostje wel gekocht was. Ze zaten een beetje in de leunstoel. Ja, misschien wel. Kijk, je hebt hier alles. Er is hier een CTO. Er wonen hier atleten, er wordt getraind. Je hebt een fantastische omgeving. Maar dat wil niet zeggen dat je uiteindelijk het beste bod neerlegt. Deze hele soap die we nu achter de rug hebben en waar we eigenlijk nog middenin zitten, krijgt dat ook nog een staartje? Nou, ik weet niet waar u aan refereert. Juridisch gezien niet, want dat hebben we gewoon goed afgedekt. Dus dat voorzie ik niet. Het staartje is dat het veel energie heeft gekost, dat het een teleurstelling is. Maar er zijn ook positieve aspecten. Kijk, we hebben nu eindelijk die wedstrijdsport en het evenementenstuk goed uit elkaar getrokken. Wij weten als bond echt heel erg goed wat we willen hebben, wat we nodig hebben voor de topsport. Dat hebben we goed in kaart gebracht. De partijen waar we mee spreken weten dat ook. Dus we zitten ook op een heel andere manier, op een veel professionelere manier, zitten we straks weer met elkaar aan tafel. En dat vind ik wel heel erg positief. Ja, Jelle Paul Sanders wie dat van het KNSB. Wat valt hij op als dit nou jest? Nou, men vindt van zichzelf dat men de kennis heeft. En dat lijkt mij dreig. Zeg maar. Ik vind een bond sowieso altijd een onbetrouwbare partner. Als de geschiedenis jost, dan bijvoorbeeld destijds zo in Deventer, daar waren dan tribunes gebouwd en daar zouden alle belangrijke toernooien komen. Er is nooit weer in geweest. En ik zou er net op inschatten. Zeg maar. Dus volgend jaar misschien weer een orenvoorzitter bij een bond. En dan gaat het een hele orenkant uit. Bonden, dat over het algemeen binnen lage organen, waarvan de beslissingen meestal lezen bij een paar mensen. En de kennis die komt er net goed uit een bond waar men helpt de kennis net van de werkvloer. Ja, dus zou je niet kijken van het maakt het eigenlijk net zo vol uit of maakt het mij net zo vol uit waar het nou die topsportstatus krijgt, of die naar de Zoetermeer gaat of naar Heerenveen. Nou is er Kwartlien een speciale Facebook-site opzetten van Tialf, maar wil die topsportstatus. Tialf moet blijven, haast 21.000 likes, had de site al. Op de telefoon een van de oprichters van de site, Peter van Gol. Meneer van Gol, hoort u mij? Ik hoor u. Hartstikke mooi. Nou, uw actie lijkt wel succes te hebben, hè? Ja, zeker. Nou, we zijn eigenlijk een jaar geleden gestart toen de discussie net was en Almere de toewijzing leek te krijgen. Want wij vinden dat schaatsen hoort in Friesland en bij Heerenveen, of in ieder geval dat moet het pronkstuk van het schaatsen van Nederland zijn. Wij wilden dat dus in Heerenveen blijft en niet verplaatst wordt. Nou, en dat er is nu weer een nieuwe ontwikkeling. Nou, waarom maakt iemand uit Tilburg zich nou zo druk dat Heerenveen echt die topsportstatus moet hebben?
Nou ja, dat is als sportliefhebber en bij sport hoort ook een stukje cultuur, traditie. En als je het hebt over schaatsen, dan denk ik gewoon aan Heerenveen en aan Friesland. Met de Elfstedentocht, maar ook met Tialf. En als je in Heerenveen komt en in die regio komt, en ik weet dat daar gewoon ook iedereen leeft daar ook voor een groot deel ook voor het schaatsen. En je merkt gewoon dat dat daar op handen gedragen wordt. En dan moet je geen gekke poppenkast gaan opbouwen om dat proberen ergens anders opnieuw te creëren. Ja, uw Facebook-site heeft nu al 31.000 likes. Boven verwachting misschien wel. Gaan jullie nog verder door met actie voeren? Ja, we zijn even een poos stil geweest na een jaar terug. Maar nu willen we natuurlijk de druk weer opvoeren. En eigenlijk ook aangeven richting de KNSW. Stop met mensen en vooral elkaar gek te maken. Investeer samen met Friesland en Heerenveen in Tialf. En ik gun iedere stad verder zijn eigen ijsbaan. Maar zorg dat je investeert in wat goed is en wat nog goed gaat worden. En dat is Heerenveen. En wij zullen de druk op de ketel houden. Nou, hartstikke goed. Meneer Van Gol, dank u wel dat u eventjes aan de telefoon wilde komen. Ja, hij stoom eigenlijk al lijkt, Jillet, de Facebookpagina van Peter van Gol. Nee, ik heb hem net lijkt. Maar je bent altijd zo strijdbaar. Ja, ik ben wel strijdbaar, zeg maar. Maar ik ben bang dat een positie zoals grote favoriet aanleiding Jan jet tot dat we het krek net de beste baan hebben. En op het moment dat Tialf is wel favoriet. In principe is Tialf, maar zijn marketingnamen, dat zei Paul Sanders ik, is in principe favoriet. Maar dat wil niet zeggen dat het om winst. En ik vind dat we alle krachten bundelen moeten om daar een hele beste baan te bouwen. En vooral, we hebben ijsmeesters, dat wordt echt wel goed. Ja. Maar ik voor het publiek gewoon een geweldig evenement halen. Laatste vraag nog even heel kwart. Hast u vertrouwen in het KNSB dat ze een goede beslissing nemen? Nee, nooit. Dat is kwart. Jillet, dankjewel voor die komst. Juster, zeggen we hoe Lut Jacobi uw G-kwarbolles en roelin joeg door het gebouw van de Tweede Kamer. Joert, het vervolg van deze visite. Te zien is hoe politici voor €1 per persoon beziekje de bal in de koer te krijgen. En dat alle jaar vanzelfs vanwege de Special Olympics die het Nijwieke vreed op Heerenveen uiteenzetten. Wat kun je nou? Kijk, wat maak je hier in Den Haag? Korfbal, ja. Ja, oké. En waarom? Om Special Olympics te promoten. Ja. Hoe is het om hier te wijzen in Den Haag bij de Tweede Kamer? Super. Ja? Super. Ervaringrijker. Ja. Oké, nou succes. Dankjewel. Hoe is het om hier te wijzen, Mitte? Ja, heel goed. Ja, goed? Ja. Hoezo? Nou ja. Gewoon leuk. Ja. Is er alles jij in Den Haag? Ja hoor. Nou nee. Oh, dat liegen hè? Zeker niet. Wist je wat hier al je gebeurt in Den Haag, in de Tweede Kamer? Nee, geen idee. Nee? Nee. Een hele belangrijke beslissingen aanbied. Oh. Oké. Ja? Succes. Ja, dankjewel. Wat kun je je voorstellen, hè? Henk de Boer. Henk de Boer. Hey Alice. Hoi, ik ben Dus, Sam. staatssecretaris van Milieu. Ja, kijk. Ach, dat is wel goed. Kom op. Ik ben Sjaak. Zij gaan de ballen vangen en jij moet schieten. Oh jee, ik heb mijn jas, hè. Ik heb een jas. Ben je lieftallige assistente zo lang? Ik ben een jas uit, hè? Ja, precies. Hey, ben je lieftallige assistente vanmiddag? Doe je het met 2 handen? Ja, zo. Wacht. Het is de start gemaakt. Special Olympics natuurlijk assistent. Ben je er zelf ook even bij? Ja. Nee, het is hartstikke mooi dat onder andere in Sneek dit ook georganiseerd wordt. Ja. Ik ga zeker kijken. Nou, we zullen het proberen. Ik weet niet. Krijgen jullie erin? Ja, maar wel. Oké, achters. Ja, nou. Oh jee, die wordt al uitgezonden. Erin! Ja. Kijk, zo heb ik het geleerd. Maar... Je was er niet doorheen, maar je komt wel in de buurt. Oh, dat is best goed voor de eerste keer. Kijk, u moet de bal niet zo vasthouden, want dan is hij niet sturen. Nee. Het is de bedoeling dat je hem in de toppen van je vingers houdt. Oké. En dat hangt ook van de vraag af hoe jullie geld willen verdienen met mij. Want wil je geld verdienen met de punten die ik score of de pogingen die misgaan? De pogingen die misgaan. Dan is het de bedoeling
dat je over de bal heen kijkt naar de bovenste rand. Ja. En dan goed mikt en op het moment dat je... Over de bal heen kijken. Ja, kijk. Okay. Eerlijk behandelen als de rest goed Dat zie je. Oh. Hey. Wie komt er van de Friesland? Ja. Hey. Ja, een beetje strikken. Nou ja, helaas. Oké, maar wel applaus. Dit ging me ook altijd heel slecht aan. Is het die meesten al wel? Nee, lange lijnen. Is er eentje geweest dat hey, die ken ik? Ja, Lutz Jacobi. Dat is ik de leukste. Zeker weten. Oké. Ja. Hey. Zal ik het voordoen? Ja, doe jij nog één keer voor? Oh jee, nou ga je me helemaal te kakken zetten. Hey. Jij bent gewoon goed. Zo moet het. Ja. Nu. Nawijzen. Techniek zit er wel goed Lang. uit, hè? Ja. Klasse. Maar, Doe eens één voor, ik wil er één. Ja, Alice is echt wel... Kijk, meteen de eerste. We hadden niet gezegd dat als u mist dat de inleg dan verdubbeld moet worden. En wat was de inleg? Dat is de laatste keer. En die moet zitten hoor. Kom op. Dat vind ik wel een heel mooi einde van dit programma. Dat hij dan in één keer boem raak is. Ik Zullen ook. we gewoon gaan juichen, ook als ik mis? Dan denken de radioluisteraars dat hij erin staat. Nee, dat doen we niet. We zijn wel eerlijk. Je hebt gelijk, je hebt gewoon. Salle, dit is niet lullen, maar poetsen. Scoren. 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 Stilte. Yay! Hij doet het ook nog, bedankt hè. En dat wie een punt van Sander de Rauwe. Morgen hebben we vanzelfs weer omtekend van de Special Olympics. Het koe in de jaren 50 en de jaren 60 net op met het succes van meubelmakker Fristo uit Friesland. Hadden ze 2 restaurantstafels. Ze gingen van Friesland naar Parijs en van Parijs weer naar Milaan en dan Amerika. Maar uit 10 vette jaren bruts en magere tiertongen. In 1928 verleer Fristo de strijd bij de concurrentie en had ze de dwarren sletten. Over dit bijzondere stukje Friese geschiedenis begint sneur een tentoonstelling en die heeft vanzelfs ook een boek bij. Bij u aan tafel Bert Loper, directeur van Tresor, Johan Boek, Droeskreun. En vanzelfs Steven Sterk, vaste gast altijd bij u aan tafel. Steven, ja, eerst even Fristo. Wat is Fristo correct? Waar staat Fristo voor? Fristo wie een meubelfabriek uit Friesland. En in het tijd dat de Friesland eigenlijk geen modernisme wie, geen moderne kunst, hebben we toch een fabriek gehad die het ter de top beheerde van het internationaal design. Dus zet het maar een beetje in het Scandinavisch design, wat daarna een beetje kwam. Dat was heel bijzonder. Maar echt de top? Echt de top. Ja, echt Nederlandse top. Het stier in elke belangrijk blad in Nederland. Het stier bij de Bijenkorf in etalage. Het wie absoluut top. En het wie echt design? Het wie echt design. Ja, zeker. En het is nu weer dat hij helemaal onder het stof bedaren is. He, dat heel soort mensen nooit van Fristo jet hebben. Dit is toch heel erg grut weer. Ja. En frisk. Ja, want Loper, jou hebt een boekskreun, der oer. En jou bent echt, Fristo adept, kun je wel stellen. Jou zit het thuis geregeld op een echte Fristo. Nou, ik show het zien hoor. Ik zit er nog net op, maar dat komt ik nog wel een keer. Een dressoir. Ja, dressoir. Ja, maar hoe komt het dat een heel soort mensen eigenlijk net meer weten wat het correct is, Fristo? Nou, er zijn verschillende oorzaken voor. Wat ik het meest nieuwsgierig vind, is dat wij natuurlijk in Friesland een beeld hebben van Friesland. Kei en Grijden en Malken. En dat we daar toch een prote oren dingen verjitten. En wat ik nou zo nieuwsgierig vind, is dat we steeds maar het oren Friesland, zoals we dat niet meer kennen, heel die weer ontdekken kennen, als we maar even de moeite nemen om daarin te doeken. Hè? En als het in die Friese geschiedenis doekst, dan sjost hoe ongelooflijk rieker en volle meer verskater west het als dat wij denken. Wij zijn wat selectief in hoe wij die Friesland aansjoggen. En als daar zo'n thema als farmjouwing pakst, ja, dan komt al even hele verrassende ontwikkelingen en dingetje. Ja, maar jou hebben een boek erover die hij je net bij jou, want die laat nog bij de binnen, heb ik begrepen? Ik geloof dat het mooi kleer is. Hij is mooi, gelukkig maar. Ja. Want wat voor opmerkelijke dingen staan daar? Neem eens een opmerkelijk ding wat erin staat. Hoe Fristo? Nou, het meest opmerkelijke is dat Fristo in Amerika, toch de grote farmjouwers, Gropius, Neutra, neem maar op, in 1961 ontdutsen is als een van de Europese topmerken. Dus die meesten die kwamen voor het eerst in Europa om eens te zien wat gebeurt er op het merk van meubelfarmjouwing. Ze zijn heel Europa teruggegaan. Ze maken er een boek van, een soort blomlezing van de top van design in Europa. En daar staat Fristo in. Ja. Dus in Amerika waart dat ontdutsen. En het is ongelooflijk dat zo'n mondiale klanken krijgen. Ja. Het wordt vanzelfs. Nou, ik wil eigenlijk eerst wel eens Sjen, Steven, hoe dat er nou eigenlijk uitziet. Ja, ja. Want tak om sneur nevens mij, dan is de tentoonstelling in het Mattenhoes in Friesland. Ja. We hadden de Joert al even zien. Dit is dus Fristo.
En wat maakt dit nou echt Fristo? Waar kun je dat nou aan zien, Steven? Nou, ik denk dat Humbert u te lezen is, want die is de deskundige. Maar wat ik wel nieuwsgierig vind, is dat Friesland van alles sammelt. Goud, zilver, van de weekend boeken uitkwamen en allerlei andere dingen. Keramiek. Maar meubels zit in geen enkele museale collectie in Friesland. Nee, dat is een hele bijzondere ontwikkeling. Dat we maar de meubels in Friesland in de 18e eeuw steeds maar ophouden, maar de oude kabinetten. Maar die vormjouwing en die skiernis gaat natuurlijk terug. Hè. Dus ik vind het ik een soort wetenschappelijke plicht, maar ik een museale plicht. En voor het Tresor geldt dat zeker. Dat we dat hele verhaal meenemen naar de tijd van Joer te Dij. Ja, en is het exact dat eigenlijk in de rest van de wereld, eigenlijk van de rest van de wereld, waar het Fristo heger onslaan als in uw eigen provincie? Ja, dat is weer. En in Nederland. Hè. Zo in Nederland zie je een hele strakke, sobere traditie van wat we nemen de stijl uit de jaren 20. En na de oorlog werd dat oppikt door de stichting Goed Wonen. Dat weer de smaakpolitie. Die weer verschrikkelijk streng en selectief. En Fristo weer gewoon te selectief, te verfijnd om te beantwoorden aan die hele sobere criteria van goed wonen. Dus het is eigenlijk nooit goed oppikt hier in Nederland. De 70% van de productie van Fristo gang ik naar Frankrijk, Milaan, Engeland. Hè. Dus wij zien, Fristo ziet eigenlijk wat boeten dat Nederlandse smaakkader. Ja, en mensen die dit nou herkennen, die zorgen dit nou en die zitten televisie te zien. Hoe duur is dit nou? Ja, dat is een goede vraag. Dat is altijd in mij als de prijs hebben. Ja, dat is de cakeman, toch? Dat is ik weer iets van Bert. Ik heb het idee dat het wel een opleving dat het weer meer in de moren komt. Dat ja, zeker. Ik heb iets takkelijk met de retro ja, er is natuurlijk een hele grote belangstelling voor die periode. En het is wat dat betreft helemaal net zo goed dat wij hier zitten. Want de Fristo maken er al wat meer voor betalen. Ja, maar wat geldt het nou, Bert? Nou, dat is hier al hinkelijk van de farmjouwer die dat is. Hè. Zo, een van de belangrijkste farmjouwers wie Koliang I, dat wie een Chinese Indonesiër, maar die is hier in Nederland daar kwam. Die had ik Schiphol ontworpen in de jaren 60. Echt de topper in Nederlands ontwerp in de vorige eeuw. En zijn eerste meubels voor Fristo uit de jaren 50, ja, die komt al voor 3, 4, soms 4.000, 6.000 euro internationaal tien. En dat kost je bij jou in de winkel? Ja, dat is net verstandig op televisie daarop. Nee, maar dat is geen maar naar een hele gewone meubelzaak, keep je een heel gewoon kastje. En de cash in het Wurg nog altijd topkwaliteit design uit de jaren 60 keep je van minder als het meest onnozele kastje bij de meest gewone meubelzaak waar dan ik in Nederland. Ja. Wat trouwens nog wel een aardig verhaal is, nevens mij, want die tentoonstelling die dus in het Martenhuis te zien is, dat komt oerlewaaien, al die meubels. En nevens mij zit er ook een kastje of een stoel van mijn collega Karen Bies. Ja, toch? Ja. Ja. Want wat zit er van Karen Bies? Nou, Karin had een heel bijzonder kastje. Want Fristo is begonnen met zijn Deens design, met een Deense ontwerper, William Watting. En Karin die had een van de eerste kastjes van Watting. Dus dat is in die skiertnis van Fristo en ik in de Nederlandse farmjouwingskiertnis een van de eerste voorbeelden van introductie van Deense design. Ja. Het kastje van Karin. Ja. Nou, Steven, hoe kan het? Want het is dus, we hebben nou over het succes eigenlijk van Fristo. En het wie in de jaren 50 en de jaren 60 wie een hype. Maar in één keer wie het gebeurt. Ja, het is een beetje te lang. Ik net een slag meidje in de wijziging, de verhoring van de smaak. Is de flower power, hè, die invloed. Maar ik het romantische, hè, de Oostenrijk, zeg maar. Dat kwam de week op. Ja. Dus de smaak is heel oors worden. En volop burgerlijker worden is. En Fristo had net die slag meidje in het voldwaan. Maar is het burgerlijker worden? Ik denk in die tijd zeker, de smaak een steek burgerlijker worden. Ja. Als die grote hout meubeltjes, maar die tenaaikamer in de jaren 70 en alles wat bruin en oranje. En een beetje dit decor. Ja, dus zo is het. Ja. En met de tuttig geweest hoor. De flower power met roezeltjes en frusteltjes en zo. Ja, dat is een hele andere smaak. We gaan nou voor dat hele minimalistische, dat modernisme. Ja. Ja. Heb je de zin hoor, in de tentoonstelling? Ja, nee, ik heb er natuurlijk even zien. Het is geweldig. Het is heel verfijnd worden. En ik geloof dat we zaterdag wel een paar 100 mensen hebben uit het hele land. Hè? En het boek is daar in de boekhandel te krijgen? Ja, zeker. Okay. Boekhandel overal te bestellen. Het leidt overal kleer voor de Fristo-leefhouders en gewoon mensen die het van mooie dingen houden. Ja, nou, tierentanken. Het zal gewoon drok bij de kringloop worden, tik. Bij de kringloop, nou ja. De tentoonstelling, de Friese Design expositie is van Sneurnoor uit Fristo dus te zien. Onder andere influenceerd in het Martenhuis. Ons aan 4 bient. Morgen daarbij bij de Verzelswer. Dan onder andere omtekend voor de fietsoversterentocht. Tring, waar weet. En dan hoe dan ook nog een hele gezellige jong dag.